We zijn het aan oorwaar mensen, maar het is wie het genoeg. De aanroende dagen hebben haast krijgt ze volle wetterhand als hoe de hele mannen vallen zal. Nou, laten we beginnen met Joen en vannacht. Het kleert het op vanuit het noorden mooi. En dat betekent dat het flink opkleert, vooral ik bij u zeer in het noorden. En dat betekent dat het vannacht droogwaar is. En verder hebben we kans op mist of mistbanken. Die ken ik van komen. Het is natuurlijk vochtig en het kwam het aan als een 4 graden. Ik denk in de kustgebieden wat hoger en op de eilanden zijn 8 of 9 graden. En de wind die komt uit het noordoosten eerst zwak of matig, maar later in het watergebied nog vrij krachtig. En dan morgen, ik ben positief. We beginnen nog wel met de kans op mist of mistbanken, maar verder komt de zinnen er goed bij. En die zinnen had de oerhond. Wel eens even wat bewolking, temperaturen 14 graden. En de wind, nou die komt uit het noordoosten, die neemt au zwak of matig. De joentijd, de nacht, volg je mooi helder waar, scheen de lucht, rustig waar en een koude nacht. 1 of 2 graden boven nul, dus zitten we heel dicht bij een graad echte frost. Onder groen, boven frost. En dus houdt er uit een schrapje. Ja, dat geldt voor Vreed en Moon. En we gaan door op het fruitsjoch. Vreed en sneeuw, zinnen waar. Hoe is het 13 graden, in de nachten komen ze op frost onder groen. Sneeuw, wat meer bewolking, maar de zinnen had de hoerhoorn en zijn 13 graden. Ja, dan is het gewoon een prima eerste weekend. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.